Het MFC in Breda, al jaren is het een slepend dossier voor de gemeente Noord is Friesland. Maar het heel nog voort in een oors in het dorp of in het Lietse gebouw of de functie van het gebouw behoren. Alles net in Lietse vorm. Belangrijk is daarbij wat inwoners zelfs willen. In het dorp had een enquête west waar er alles van wit is. Douwe Sirk Zielstra van Behoud Dorpshuis en Basisvoorziening. Midje Douwe Sirk Zielstra. Goedemiddag. Ja, je mag een enquête houden. Wat is er uit die enquête kwam? Nou, uit die enquête is allereerst gewoon duidelijk naar voren te komen dat het dorp een heel behoefte had aan een dwarshuis. En tenminste, dat is al het allerbelangrijkste uitgangspunt. En dat daarin ik vooral voor het dorp voorzieningen voor de jongeren en de ouderen, die twee groepen in het bijzonder echt belangrijk zijn, omdat die bij een voortvallen van eventueel dwarshuis enorm onder druk staan. Ja. Dus dat is daarin tegenwichtig. En we hebben een goed beeld kregen welke orenvoorzieningen heel tegenwichtig beschouwd worden. En een beetje een peuteropvang, boetenskwalselopvang, maar ik een sportvoorzieningen, zoals een fitnessvereniging en een dergelijke. Ja, wat er nou is, dat het mensen dat heel wichtig vinden, dat het eigenlijk gewoon beus in het dorp bloot. Want hij nou in het dorp al nog iets van een dorpsfunctie of is het echt helemaal dicht? Er is nou een soort van tussenperiode, want de gemeente is nou eigenaar van het gebouw. En die wil een oplossing, maar ze hadden wel in ieder geval in die hoedanigheid mijtocht van voor heel soort voorzieningen is het gewoon wichtig dat ze een plak houden. Want als een kaartvereniging opeens net met spelen in of een jongensvereniging, als dat één keer voortvalt, is het echt heel moeilijk om er rond te krijgen. Dus er is nou een tijdelijke periode waar ze dan wel gedeeltelijk gebruik maken van bestaande ruimte. Ja. Maar dat moet eigenlijk zo snel mogelijk er een constructieve oplossing voor komen eigenlijk. Dat is gewoon onze belangrijkste taak voor de komende periode. Ja, want had bijvoorbeeld de fitnessvereniging, had die nou nog een functie, of ken die al nog te plakken in je brandte? Die kind tot eind juni kunnen ze sowieso te plak. Daarna, dat is nog de stichting die het op het moment beheert, die het contract rent tot eind juni. En we hebben nog heel wat in de zin van, hoe kan dat gaande blowen? Dus we hebben ook gewoon in de zin van, kunnen we een soort van eigen oergangsstichting dan wel alvast een beginstichting opzetten om in ieder geval, die tussenliggende periode goed terug te komen. Ja, want het rent al om te keren. Wordt het te lang voor je? Wil je hem echt, actie van de gemeente? Ik had mijn lijst. We zijn al 3 heel jaar bezig met het zieken naar een oplossing. En wel een paar keer uit een orenhoek. En dan, we hadden een paar keer dat we op een richting winnen dat de politiek opeens door de kant uit wil. En wat toch een soort frustratie opleverd had. Maar goed, we hadden nog maar z'n handen voor zijn. Oké, het is een kans. We doen het er nog één keer maar z'n handen voor. Omdat het zo wichtig is eigenlijk. En in die zin, we al lever al lang een oplossing horen. Ja. Maar het is vooral belangrijk dat er een oplossing komt. Dat is natuurlijk, dat zit boven alles. Nee, je hebt dus een succesvolle enquête. Want hoeveel mensen gaan uiteindelijk meedoen? Even zien, we gaan eerst een voorlichting doen. Daar hebben we 140 man heen. Om een beetje vooral het verhaal te vertellen. Ik een beetje het dorp. Ik gewoon mij te nemen in het verhaal. Ik om gewoon natuurlijk het gevoel te krijgen. En ik zin te letten onder de politiek van het dorp. Ja, die vindt het heel wichtig. Want daar ben ik op een gegeven moment geloerd van. Vindt het dorp het wel belangrijk? Nou, dat hebben we dus met zijn voorlichting doen. Er 140 man weer een enquête. Waar 323 man invult hebben we daar denk ik een heel duidelijk antwoord op doen. Want op een dorp van 1200 inwoners is dat toch wel een behoorlijk representatief aantal. Ja. Dus daarmee hebben we een heel duidelijk uitgangspunt waarmee we een dwarshuis opbouwen kunnen. Dat we duidelijk weten van dit ben de belangrijkste ding voor uw dorp. En we moeten verzorgen dat een plak krijgt in een dwarshuis. Ja, want als het nou echt waarom zou we soms naar het MRC en de grutte van het gebouw, had het gewoon net de grut west van zijn dwarpers bedaard. Ja, het had vanaf het begin vierste grut west. Als er nou naar de just van, ik geloof dat op 12 grootste theaterzaal van Friesland daar staat. Dat dan in de war van 1200 inwoners. Ja, dat is echt gekkenwerk. En het gebouw, daar zit wel weer, ik doe wel wat fouten in. De energievoorziening is echt een nachtmerrie. En het is vanaf het begin, ik opzadeld mijn hele grote hypotheek. Dus het had financieel nooit een kans hoen. Nee. En daar ben een soort vrijwilligers ben er al 15 jaar lang mee bezig geweest. En
Ja, het is een van reddingsplan naar reddingsplan gaan. Maar nou, het feit dat het nog steeds draait, is op zich, ik wil, nou ja, wie zegt wel iets wonder. En dat een heel soort inspanning kosten. En ja, ik een soort stress en argwage denk ik wel bij een soort mensen. En ja, en dus eigenlijk is daarin ook wichtig om nou ja, voor een goede oplossing te vinden te gaan. Maar dan wel inderdaad op iets wat bij de schaal van een lidswarp als bedaad gewoon past. In plaats van zo'n vierste groot gebouw. Ja, want zoals je een deel dorpshoers in het gebouw horen en de rest bedrouwen lietse ondernemers erin? Nou, daar is wel eens een soort herstructureringsplan. En ja, daar weer dan wel het probleem dat het huurders vinden wel een probleem weer. Nou is de bedaad ik net heel makkelijk te berekenen met het IPv4, dus dat zal daarin ik net helpen. Nee. Dus ja, er binnen nou wel opties dat zij van oké, misschien moet een stukje van het gebouw er gewoon aan, omdat het te duur is. En dan eventueel iets stuk als het dwarsbebroekt. Nou goed, misschien ik wel opties te bedenken dat misschien een nijdwarpshoers of een oorplak in het dwarp. En dat binnen wel scenario's. We hebben de communities ik belangrijk naar juggen. Maar ja, uit die enquête kan wel ervaren inderdaad dat de meeste mensen gewoon jou van ja, blog gewoon vooral daarin zetten. Want ja, denk ik dat het als juggen als kapitaalsvernietiging dat er een heel stuk deel gaat. Absoluut, wat verwacht je nou van de rieën die er nou zit? Nou, het is een beetje er zijn 2 routes weer onderzocht. Eén is een beetje het behoud van het gebouw. Wij nou op de sportvoorzieningen zitten en de gamezaal. Dat moet een kloppend verhaal worden. Daar had de gemeente de leiding over. En wij hadden het stuk op dwarshoers. Nou, we verwachten nog van de gemeente inderdaad. Ik gewoon duidelijk gearworking. Dat zij duidelijk ben, oké, hier ben wij mee bezig. Hoe versterken we elkaars plan? Hoe zorgen we ervoor dat beide plannen goed werken? Want ik denk dat daar... nou ja, we gaan ook duidelijk onjoen dat het dwarp erachter zit. En dan hoop ik dat de gemeente en de gemeente daar ik goede actie op waarom jou. Ja, ik hoop dat ze goed mij harkje en over de video die geknipt wordt goed bezorgen. Wat je als de warp willen. Dank u wel voor die komst, Douwe Sierk. Graag gedaan.